Lang geleden, toen de wereld nog in chaos was. Lang geleden waren er nog geen seizoenen. Er was geen zomer. Er was geen winter. Maar wat was er wel? Er was een koning met zijn winterse dochter. En een zomerse dochter. Plek waar mensen komen wanneer ze hun laatste beetje adem hebben uitgeblazen. Wanneer een vuur gedoofd is. Wanneer een vuur gedoofd is? Maar ik had nog vuur! Heel veel zelfs! Ben ik dood? Net zo levend als ik. Maar waarom ben ik hier? Jouw schoonheid maakte mij gek. Ik moest je wel hierheen brengen. Maar ik kan hier niet blijven. Ik moet terug naar Arona en pap en naar boven. Stil maar. Ik kan jou alles geven. Zilver. Goud. Langgerekte tafels met alles en meer wat de wereld te bieden. En dit alles is van jou, want ik kies te delen met jou wat ik bezit. Mijn rijk reikt verder dan jouw ogen kunnen reiken.
Blijf bij me. Alles? Kun je me alles geven? Zo hoog of hoe laag mijn hand kan reiken. Ik zal door mijn knieën gaan als het moet. Maar kom ik dan ooit weer boven? Ik hoop dat het aan vandaag gaat lukken. Want sinds Jade is verdwenen zijn sneeuw en storm over ons neergedaald. De rivieren zijn bevroren. Kou. Eerst is het heel erg stil. En dan barst het onweer los. Bliksem schiet over het land. Het waait alle kanten op. En daarna is het weer heel stil. Kou. We hebben jaren nodig. Ik heb nieuws. Goed nieuws eigenlijk. Akona heeft me gevonden. Ze zei dat u me mist en dat u zich zorgen maakt. Maar maak u geen zorgen, want ik ben in goede handen. Ik ben getrouwd. En niet met Eduard, zoals ik aangekondigd had, maar zijn naam is Tyros. Hij is de koning van de onderwereld. En ik heb besloten om bij hem te blijven. Ik heb besloten om bij hem te blijven. Hier beneden. Ik hoop dat hij mijn keuze kunt accepteren.
Ik heb macht. Over mijn hele rijk, over al mijn onderdanen, over iedereen. Maar niet over mijn eigen twee dochters. Tyros, ik wil ze terug. Nu. Trouwens, pijn. Alles voor het leven, koninkje. Laat elk half jaar één van de twee weer boven. Een half jaar Agona en een half jaar Jaar. Stond de zomer en het...